Want hier in de studio is dus Enno Wieringa, aardappelteler. Welkom. Dankjewel. Want op 6 september dan is het bij de Nationale Aardappelrooidag. Klopt helemaal. Hey? Ja, en dit jaar is het extra feestelijk, want het is de 5e keer dat het plakwienenseel. Ja, klopt. Ja. Hey, en Enno, hoe is dat aardappelrooifeest eigenlijk ontstaan? Het komt van oorsprong komt het bij de NAO weg, dat is de Nederlandse aardappelorganisatie. En die wil graag de aardappel naar de burger brengen. Nederland is 's werelds beste aardappelteelland. En die wil graag dat de burger ook bekend wordt met het teelt van de aardappel. En dat niet de friet uit de supermarkt komt, maar dat de friet gewoon van eigen bodem uit Nederland komt. Oké. Daar is het 5 jaar geleden ontstaan. Oké, ja, leuk. En hoeveel borkerijen doen er mee? Dit jaar doen er 10 mee. Ze proberen elk jaar, elke provincie proberen ze een locatie te zoeken. En dit jaar zijn er 10, waarvan wij Groningen en Friesland vertegenwoordigen. Ah, oké. Ja. En wat maakt het feest nou zo uniek? Ik bedoel, hartstikke dorpsfeesten of horenfeesten. En wat is hier zo uniek, jongen? Nou, het leuke is, je kan voor jong en oud en voor het hele gezin. En we gaan met de platte wagen, de platte boerenwagen, gaan we het land in. En dan kan iedereen zijn eigen aardappels rooien. En dat wordt allemaal mede mogelijk gemaakt door de NAO en de VAVI. Dus het is, voor iedereen is het kosteloos. Het is een gratis evenement. En je kan dus echt zelf met je blote handen de aardappels uit de grond halen. Wat leuk. En dat is voor band denk ik wel heel leuk, hè? Ja, precies. Ja. Het is ook echt voor gezinnen, ouderen ook. Het is voor iedereen, maar ook echt leuk voor kinderen. En wij er ook specifiek wel voor op ingericht. En binnen de verband ook nog andere activiteiten dat ze doen? Ja, we hebben bij ons op de erf, we hebben natuurlijk de hele boerderij hebben opengesteld. Dus de schuren zijn open, we kunnen machines laten zien. En dan op het erf hebben we een springkussen, een zandbak, we hebben trekkertjes, autootjes, sminken, tattoos zetten. Van alles en nog wat. Echte tattoos of? Nee, plaktattoos. Oh ja. Van spierballen kweken. Dus hele leuke tattoos. Ja, prachtig. Hartstikke leuk. Dus lekker boeten, lekker bewegen. Ja, zo is dat. Ja. En hoeveel bezoekers verwacht je hem ongeveer? Als just even in de jaren. Het is heel lastig. Ja, de landelijke organisatie die gaat uit van een 250. Oh. Ja. En dat is, het is ook, zij kijken naar de evenementen. Wij doen voor de eerste keer mee. En ze kijken naar de andere locatie in het land. En ze zeggen van het is eigenlijk, we hebben nooit een dag gehad met minder dan 250 bezoekers. Oh, dat is hartstikke mooi. Ja. En ook vooral speelt de aardappel de draai nog in de regio? Ja, bij ons een hele grote rol natuurlijk. En vooral, we zijn elke dag druk met de aardappel. En we hebben heel veel, we hebben een boerderijwinkel, dus bij Lafique hebben we aan huis. En wij verkopen elke dag heel veel aardappels. Dus dat is echt niet uit de terugloop. Bij ons loopt er elk jaar, de verkoop van aardappels loopt elk jaar op. Oké. Maar juist er is eigenlijk in het nieuws dat de prijs van de aardappel, die gaat achteruit. Ja, dat klopt. Ja, dat is marktwerking. Als er te veel zijn, dan gaat de prijs omlaag. Zijn er te weinig, dan gaat de prijs omhoog. Maar de patat wordt juist duurder. In de winkel misschien. Maar dat is handel. Ja, daar kun je hem ook niet doen natuurlijk. Nee. Marktwerking. Nee. Ja, precies. En wat voor appels, wat voor soorten binnen nou in deze regio, even zeggen, dat komt in deze, bij u hier in de regio. Echt honderden soorten. Ja, daar kijk je vanaf. Het zijn echt honderden soorten. Het is echt, Ik kom net verder als de Borger en het Bintje. Dat zijn de oude rassen, maar de veredeling van aardappels, dat gaat zo snel. Er komen elk jaar komen er zo verschrikkelijk veel rassen bij. Ja. Er gaat echt, Nederland is echt koploper in gewoon voor de basisteelt voor de hele wereld. Oh echt? Dus echt, er komen zoveel nieuwe rassen, gewoon om over de hele wereld de beste rassen te krijgen. Die komen een heel groot deel komt uit Nederland. Oké. Dat wist ik niet. Dus de rassen die u noemt, dat zijn inderdaad oude rassen, maar tegenwoordig zijn er zoveel nieuwe rassen. Ja. Die komen nog steeds nieuwe rassen bij. Ja. Goed. En hoe is de aardappel oogst dit hier? Is het goed? Ja? Ja hoor, heel goed. Daarom is wel droog geweest. Daarom is de prijs slecht. Ja. Jammer, ja. Want het had wel heel droog geweest, maar daar had de aardappel geen last van. We hebben op zich elke keer net op tijd weer regen gehad, dus nee, de oogst is, de opbrengst lijkt goed. Ja, precies. Ja. Hey, en
Mensen die het naar wie komen willen, waar moeten die heen? Dat is in Lauwerzeil, bij de brug. Daar heeft een klein dorpje op de Groningse-Friese grens dus. En het is op Stadsweg 3. Daar spreekt alles wel voor zich. Ja. En op aardappels.nl daar kunt u nog allerlei informatie over de dag zelf, over de locaties. Het zijn dus in het hele land zijn locaties. Ja. En daar staat alles uitgebreid omschreven. Oké. Ja. Het thema en de van toegang is vergees, hè? Hoe zei je? De toegang is gratis. Ja hoor. Ja, we hebben gratis aardappels dus en gratis friet. Ja. Dus dat is voor iedereen is welkom eigenlijk. Ja. Het thema van dit jaar is spierballen kweken. Oké. Ook wel leuk om te noemen. Ja. Dus elk jaar proberen ze een ander thema. Dit jaar is dus spierballen kweken. En het idee is dat door de vitamine en mineralen in de aardappels, die stimuleren de spieren. En omdat we met elkaar natuurlijk het land in gaan te rooien, daar krijgen de spieren nog een extra stimulans voor. En met allemaal educatieve borden hebben ze erbij om dat uit te leggen. Dus, ook een heel educatieve dag is het ook. Mooi, ja. Ja, dat is voor Ben ik hartstikke leuk. Ja, zeker. Dan zeker. daar wat meer op te weten. Want, ja. Nou, mij Jim Tier bedanken dat je meer wijs bent om te vertellen. En heel veel succes na je weekend. Ja, helemaal goed. Dankjewel voor de uitnodiging en succes met de uitzending. Dank je.